KREEFT Mensen. It is the weekly Lezing. Al de KREEFT-vrouw, ik zie some sort of een geheim dat jullie houden KREEFT-vrouw hadden, is nou boven water gekomen. Op maandag heb je verdriet over een situatie. Op dinsdag, een bank financial institution, geen succes met een situatie. Een steer in een bank financial institution is nou van op de hoogte wat jullie KREEFT-vrouw heeft gedaan. Woensdag, een jong ramly of boodschappenperson probeert te vluchten en probeert some sort of a new start te krijgen, maar het is niet gelukt. Donderdag, we zien een situatie met een family. Een family had gehoopt voor some sort of a good news, but there is geen good news. Vrijdag, geen succes met een situatie. Het is zoals als jullie kregen vrijdag probeer iets te doen dat was niet door de bochte. En geen succes met een situatie. Ik zie dat iemand is ziek. Oké, so misschien word je ziek, dus pas daarop. Of misschien iemand is ziek en is in de ziekenhuis. Of je krijgt te horen dat iemand is ziek en is in de ziekenhuis. Dus wees voorzichtig hier. Er is heel veel conflict, want een Scorpion begint de waarheid te vertellen. Een Scorpion vertelt de waarheid over een issue, een probleem en een situatie. Whoever deze Scorpion is, deze Scorpion besluiten de waarheid nou te zeggen. Precies wat is gebeurd. Dus ik zie een KREEFT-vrouw, je hebt verdriet. Deze vrouw is 50 jaar ouder of zo. Verdriet, want de corporation institution is nou iets achtergekomen over een family. Want er is een family die collaboreren, die connect met elkaar. Iemand is best wel ziek. En is in de ziekenhuis. Oké. En there is zoiets als jullie KREEFT is aan het bidden om deze persoon te verbeteren, maar deze persoon gaat niet doden. Oké, het is zoiets als deze persoon is gewoon misschien oud of ziek. Dus vanaf daar. Een family had geholpen voor some sort of a huge succes. Dat gaat niet lukken. Dus het is niet your family, ik ken een andere family. Had gehoopt voor some sort of a huge succes, maar dat gaat niet lukken voor de family. Het is een family that co-created heel veel chaos. And whatever deze family have co-created, the chaos that deze family have co-created, ik denk dat het nu komt terug om ze te pakken. Dus het is een family die co-creëert heel veel chaos. En nu ze wordt gepakt door de chaos wat ze creëren voor andere mensen. No succes voor een stierpersoon. Sommige van jullie kunnen werken met een stierpersoon. Een stierpersoon probeert te creëren some sort of a chaos. Een stierpersoon probeert te geven iemand een nieuwe start door iemand informatie te verbruiken. En dat person want some sort of a geheim met jullie KREEFT en een stierpersoon om iemand some sort of a new start te geven door te gebruiken iemand anders. Dat is niet gelukt. Ja, geen succes voor een KREEFT person die probeert some sort of a new start voor zichzelf of voor iemand anders. Geen succes voor this person, omdat mensen hebben nou wat evidence en is nou van op de hoogte over een family en wat een family hebben gedaan. Oké, dus daar zijn echt some sort of a issue where and on the family co-created some sort of a chaos. And now mensen is nou van op de hoogte en hebben genoeg informatie aan de family en wat de family heeft gedaan. Dus jullie KREEFT, ik weet niet als je kent de family of de family is connected met jullie, maar there was some sort of a chaos that a family have created.
En jullie kreeft is nou van op de hoogte, whether it's your family of an andere family in deze week, het komt best wel op. So, some sort of a geheim is nou boven water gekomen. Wat is het om te zien, as jullie crave have created some sort of a chaos of illusion, and a steermark of Stenbock person was sick. Mensen now recognize that de ziekte have made te maken met jullie crave en iets wat je hebt gedaan. Maar als is je moeder voelt ze beter, oké? Duurt een tijdje, over 3 maanden voel je moeder veel beter, oké? Want er is een steermark of Stenbock person that was sick. Deze person wordt beter over een paar maanden. Ik hoop dat dit helpt. Namaste. Welcome, Scorpionnetjes. Het is de weekly lezing. Op maandag, keihard working, maar op maandag, jullie komen achter iets over een ramvrouw en haar kind, als een boodschappenvrouw en haar kind, en een leeuw en haar kind. Dus there's some sort of informatie that come out over deze mensen en hun kinderen. Deze mensen en hun kinderen kunnen wat hebben gedaan. And work taken jullie Scorpion. Dus het is een stier, een leeuw, een boodschappenpersoon en hun kinderen. Some sort of informatie komt daaruit. Dinsdag is een zeer positieve dag. Positive energy comes up in dinsdag. Heel veel positive energy. Success, overcoming difficulty. Reconnecten met iemand, that sort of a situatie. Woensdag, some sort of verdriet. Het heeft mee te maken met een tweeling. Een tweeling, een weeskal of een waterman. Verdriet voor een waterman. Some sort of informatie is boven water gekomen over een tweeling. Een tweeling. A tweeling, a weeskal, some sort of a verdriet voor deze mensen. Donderdag is een meer positieve dag, oké? The sun and the star. Iemand komt terug om zijn excuses aan te boden aan jou. Donderdag. Dus donderdag is een zeer, zeer positieve dag. Whatever the issue is en de situatie is, donderdag some sort of a positive news come op donderdag. Vrijdag, a corporation institution krijgen some sort of a inzicht over een situatie surrounding een huis. Mensen is nou van op de hoogte dat een Leo is niet de eigenaar van een huis. A corporation institution have nou inzicht. A corporation institution is nou van op de hoogte en recognize dat een Leo had de waarheid niet gesproken. Mensen is nou van op de hoogte om te kijken hoe een kreeft had some sort of a new start gekregen. Jullie Scorpion gaat de waarheid vertellen over een oude vrouw. There is some sort of a probleem. Sommige van jullie Scorpion krijgt some sort of a inzicht dat je oma, misschien je oma is ziek, dat komt uit. Some sort of informatie komt uit over jullie en je oma, oké? Dus sommige van jullie Scorpion krijgt some sort of informatie dat je oma is ziek, oké? Dus ik weet niet wie en wanneer en waar, maar sommige van jullie, je krijgt some sort of informatie dat je oma is ziek. Dus wees voorzichtig hierover. Maar ik weet niet wat is aan de hand, maar jullie Scorpion, dat is connected met tweeling, waterman en weeskal, verdriet voor deze mensen in deze week, oké? Heel veel verdriet voor deze mensen. Deze mensen kunnen co-creëren een situatie en mensen beginnen de waarheid te zien over wat is gebeurd. Dus some sort of oneerlijke situatie dat was gespeeld. Mensen beginnen te recognize some sort of ik zie verdriet en de verdriet is voor een tweeling en een weeskal. Whoever deze tweeling en weeskal is en whatever deze tweeling en weeskal heeft gedaan,
There is definitely some sort of a verdriet here voor deze mensen. Deze mensen kunnen co-creëren some sort of a chaos. En nou, verdriet komt op voor deze mensen. Ik hoop dat dit helpt een beetje voor jullie. Namaste, tot volgende week. Welkom dames en heren, vismensen. This is de lezing voor jullie voor the coming week. Succes, maar succes over a Ramley of Boats got a person. Deze Ramley of Boats got a person at de waarheid niet gesproken. Jullie vismensen, kom daarachter. Vismensen dat hebben een vriendinnetje of een zus, dat is een scorpion of een kreeft. Deze scorpion of kreeft heeft heel veel, is een vriendin. Heeft heel veel geheim. Wees voorzichtig. Deze persoon vertel je niet alles. A corporation institution have no evidence that iemand is in iemand else ingebroken. A corporation institution have heel veel evidence over iemand dat is bij iemand terechtkomen, ingebroken en create some sort of a chaos. The waarheid is now here. Mensen now recognize that a Ramley of Boats got a person. There is an issue. Misschien jullie vismensen hebben een kind. Dat is een Ramley of Boats got a person. Deze person moet op zoek naar werk. Okay? It is so it says deze person zit too long of deze person moet echt op zoek naar werk. Moeilijkheid is hier omdat mensen recognize dat een man zat te pleasure seeken met multiple mensen. Mensen komen achter dat een man gebruikt jonge mensen om fraud te doen. Deze oude man gebruikt jonge mensen om dingen te doen dat is niet van toepassing. Dus ik weet het niet, jullie vismensen komen daarachter of jullie vismensen krijgen some sort of inzicht dat deze man probeert even jonge mensen of gebruik jonge mensen dingen te doen, okay? Dus there is some sort of information surrounding work. Als je hebt een kind, this kind, it is good as this kind gaat op zoek naar work, okay? A corporation institution, but there is it surrounding a scorpion vrouw. You word successful. Als je hebt een scorpion collega of een vriend of zo, vriendin, je wordt successful over deze person. Want deze scorpion person en zijn jong kind hebben niet de waarheid gesproken. En nou, alles komt uit. Dus there is a visgrave of scorpion vriendin of kennis dat je heeft. Zij en haar kinderen of zij en haar kind sprak de waarheid niet. En alle informatie komt uit over deze mensen. Deze mensen hebben dingen gezegd dat was niet gebaseerd op feiten. En het komt best wel uit, oké? Whoever deze mensen is en was, die hebben dingen gezegd dat is niet gebaseerd op de waarheid. En nou het komt best wel uit in deze week. Dus wees even voorzichtig in deze week. Omdat deze week krijgen jullie om achter te komen dat een vriendin, dat is een kreeft of een vis. En hun kinderen sprak de waarheid niet. Je komt te weten dat een waterman en een boodschapper person is een false person. Dus ik weet niet wat is daar met u en een boodschapper person, maar een boodschapper person is een false person. Vismensen luisteren naar je intuïtie deze week, omdat je intuïtie is zeer hoog. Als je intuïtie advise je om iets te doen, luister naar je intuïtie. Er is iets in deze week dat je intuïtie is, zoals je intuïtie zit te kloppen. Luister naar je intuïtie, omdat je komt achter dat je hebt je intuïtie. Je hebt je intuïtie, zoals je intuïtie is heel hoog in deze week, omdat iets klopt niet. Daar is iets. Ik ken u en je vriendinnetje of je vriendinnetje en de kinderen, maar iets klopt niet. Dus luister naar je intuïtie.
Je krijgt de antwoord van je intuïtie op, oké? Ik weet niet precies wat het is, maar het is zoiets als, het kan ook af te maken met je kinderen. Niet zo bij je kinderen. Dat je kinderen sprak de waarheid niet. En luister naar je intuïtie. Want je, ja, luister naar je intuïtie. Ja. Oh nee. Alright. Ik ga. Namaste.